Het Abram Loewen waarom. Ik wil vandaag verzuimen mijn vierde part van de testimony te doen. En ik wil waarom met een gebed aanvangen. Herr Jezus, ik kom naar die nog eenmaal waar en vrouw en kroof. Dat u kunt door mij reden. En dat ik dit alle kon te dienen eer doen. En ik bid ook voor al die wat de toehoren doen, dat zij kan morgen jeder een van hen. Dat wat zij hier doen, dat has die gepland voor deze dag. Dat zij mogen dit hier. En dat die moest iedereen in zijn hart onderrieren, wat nog niet is, naar die gekomen. Dat die moest durch die woord diep harten klein. Ik bid ook voor al die wat al hand naar andere 3 testimonies je hart. Ik dank die voor al die en dat die moest allen sterk houden. Al die wat in Jezus Christus zijn, ook al die wat in die zieken, haar sterk end. Ik bid het in Jezus' naam. Amen. Zo, op mijn derde testimony had ik groot met vertellen van wat angst ik voor den dood had. En waar God mijn zoon Nathaniel broken door 3 jaar oud, ten grote wondersteun te mij wijzen, wo op ihrem God is. En ik wil nu best weer gaan. Ik wil best zeggen dat mijn drinken wordt zeer slecht. Er wordt veel oor. Ik had angst voor wat in mijn leven passeren doet. Ik kan niet zijn dat weer een grote wonders wat er passeren doet. En ik wist dat something kwam door. Maar ik wist niet wat. En ik had een grote angst. En ik dronk Amadala. En toen kwam een dag, dat we den dag voor Stille Vrijdag. Den morgens reed ik nog met een vriend. En ik zei het wel, we moeten op hier met drinken, er nu laten met mijn drinken. Like, dat vond ik zeer slecht te worden. En ik reed te die nog van waar ik wilde. En wat den ging over, dan weet ik al waar dat weg nu de drinkt ik. En we deden dan weer noordraad met feiern. Ik zal nog een koffie drinken en ik voel een schatten en wil ik mijn baard opmerken. En ik duid ook. En dan hoor ik de stem wat te mij zegt ik zal upstairs gaan. Mijn Bibel nemen den dag waar ik op hier deed met tobacco broken. Die zei te mij ik zal niet. En ik had zo maar gezegd dat ik niet meer wil. En wat ik dan deed is niet horchen. Ik nam en vang aan te drinken. En dan doe ik 3. Dan wordt de angst nog groter in mij. En dan dronk ik den nog. Ik kreeg toen nog eenmaal een chance dat ik zal ophieren. En dan deed ik aber nog eenmaal. En ik kon dat niet moeilijk explainen wat God doet te mij daar, maar dat had niet al ieder mal, maar doet daar nachtalen. Dat draait mij zo zeer aan. Ik wist niet meer wat ik zou doen. Ik joeg naar huis en dat ik waar beden in Vejäwunk. En dan werd het ook waar voetweg. En de angst wordt in mij weer. En zo had ik den avond aangevangen, maar wat in mijn kop weer dus, ik had een heel jas geluisterd. En dat kwam dus allemaal waren over mij.
En ik had een grote angst voor dit en ook aan mij. En ik weet dat deze oevens, ik heb me vergenomen, ik wil lezen, ik wil wat anders dan den oven voorstellen vrijdag. En nu hoor ik over wat met het drinken te doen. Je hoort, maar ja, de oven even weer, kwam ik in vrede met God. En ik zo klok 12 de nacht nog feestjagen. En dan doe ik ook, en dan kwam ik 3 van dat doen. En dan kwam deze verlang even mij, ik zal mijn Bibel opmerken, dan doe ik. En dan ging hij op hier op 40. En ik had hem vorige niet abgesloten, maar wat hij vorige dan te mij zei, dat is, ik zal me opmerken en God ging rondkomen. Dat wat hij vorige krijg dan te mij meende. En voets hing ik den vorige had gelezen. De angst wat ik al van ganz van Anfang van geredet wat nu aan mij weer. De kwam over mij en zo weer de fijn door. En hij, als ik dat eerst gelezen had, ik wil je zeggen, ik heb een grote vrede in mij wees. Dat woord Gottes, dat redt u mal te mij. Dat weet dus God had zelfs te mij geredet. En dat geeft zo'n grote vrede in mij. Op voets te hangen, passiert dit. En die vindt weer door. En ik zei allemaal, ik kan niet zijn dat ik zijn biederhalje was, maar ik had kunnen sparen. Plus een kleine pasje van wat ik dat wil sparen. En hier heb je niet weer te fijn, wat ik doe sparen wil. Wat de vriend me doet. Hij kweel me door. En kweel me door. En ik kan hem vallen, ook de slechte ram me vallen. En de halde wordt niet bloos 4 zijn. Er wordt een grote angst zijn in de hal. Ik geloof, ik heb al een zeer kleine pasje sparen daarna, van waar de hal nog maar wat zijn. Maar ik lig door ganz top gekrald. In deze angst, met den vriend door. En ik zie eeuwen en eeuwen. Wer gelooft en nicht säumt, wird säulig. Ik weet niet hoe ik dit had hergekregen, maar dat zeg ik de eeuwen en eeuwen. Wer gelooft, aber nicht säumt. En der wordt säulig. En zo zeg ik dit zijn doet, eeuwen en eeuwen. Ik mag me door han kunt kracht aanvangen, anders wil ik dat niet gedaan hebben, maar ik doe dat eeuwen en eeuwen. En ik lig door, maar klok 3 de nacht. Dan kwam Jezus in de stoven aan. En hij strijkt zijn hand uit naar mij. En ik doe mijn hand in zijn hand. En zoals ik dat gedaan had, dan weer weg. En zoals hij weg weer, zo kwam de vriend bij. En ik kwelt me nog bij 10 morgen. Dan op eens kan ik vallen weer een engel ganz van mij. En dan sluip ik aan van een klein stootje. En dan zeg ik opwerken door het stellen vrijdag morgens. Ik had een zeer grote angst in mij. Wat er passiert weer. En ik kon dat niet aannemen. Ik wist dat er weer geworden.
aber ich kann das, für mich wird das meist nicht möglich. Das ist echt mit meinen Gewissen können denken. Aber dann denke ich, war dann nicht, Gott wat mit han dit boekje laat. En ik merk dat op en dat denk ik Vejäwunk op. En ik lees in dit boek wat God al had en tijd even gebruikt. Ook in het derde testimony wat ik dat sharing. En dan lees ik door, dat weer op Engels, maar ik word het hier proeven op Duits. Ik kon vergeven, maar ik kon niet vergeten. Es krijgt zo zijn als ik doe niet vergeven. Vergeven wordt zo zijn als een nood wat gecanceld is en 2 reden en afgebrand, zodat de nervous maar containen mens gewezen worden. En wat ik vind door de aanduiden met deze, wat ik hier lezen doe, hij draait mijn gedanken terug naar den Bayer, wat ik voor den dag opgemerkt en uitgezocht. Dus Gott wil mij niet vergeven. Zo verstand ik dit hier. En ik wist niet hoe ik me zou laten. En einer die zei een tijd even te mij, ik zal maar horchen. Dat is niet wat er zijn doet, ik zal horchen. En dan denk ik erop, en dan bid ik, God zal mij wijzen wat dit mijn doet. En zoals ik beden doe, dan denk ik dat hij nu een grote vetwerk wie ben je was in mijn jugendjaren. En dan wijst hij mij, waar ik in de werk had, even je dag waar ik had zo anders met dem vet omgaan. Ik had een grote hate in mij, over wat er dan passiert weer. Ik kan dat nog helemaal niet loslaten. En dan kreeg ik dat zo op mijn harten gelegd, dat ik, mijn spel, ik moest pas deze bed, dat weer een 2 bruiden, ik moest die ving, dat ik kan duiden vergeving vragen voor wat ik had gedaan. En dat, we voeren den smars in de kerk, en dat we dus alle bloos, en ik had dat alle niet meer kunnen vernemen. Mijn kop, die werd zo vol, ik kon dat niet draaien. En zoals we thuis waren, zo had ik wat te doen, maar ik moest vergeving krijgen voor dit. En dan kreeg ik den een broeder ontvangen nu middag. En hij gaf me nu nog een grote stein van mijn roof. Ik vertelde hem wat aangaan deed en wat ik wil vergeving vragen. En hij vertelde me dat hij weer waren gebeurd en ik kon het dan nog niet verstaan. En dat hij had Jezus aangenomen. En reden lang met mij, wat mij een dal troost merken deed. Maar met den anderen broeder kan ik niet reden. Die zei, hij wil mij laten treffen, hij wil busy. En dan leid ik dat ook toch, maar dat spel ik zo, die stein, die blijft er. En die blijft er. En God brukt deze story in een weg waar ik van der dag nog meest niet kan geloven. Maar den dag denk ik, er is zo'n grote kampf met deze story. Maar deze story, die had een deel werkelijk naar afstand wat du van voet gaan doen. Maar en mij had ik Einstein erop gekregen, maar ik had nog allemaal een grote vraag in mij. En ik zag nu vrede. Ik vond de vrede niet, nu wat ik zien deed. En den Samariërs voetstoel hangen, zei, wees God me en farge. En
1. Mose 28, Vers 15. En ik wil bloß dat ik zum Tijd hebben dit nicht alle lesen, aber das ist, wo Jakob der Lader sein von Himmel raufkommt. En hij ligt door had een droom. En ik lees dat u dan alle, en ik weet zo diep in jes is ik dat te lezen dat. Aber de vers wordt mij zo onderin dat weer 15. En haar ik kom met die. En ik wil die schutz geven, wo allemaal die hand is. En wil die twee naar dit land brengen. Ik wil die niet verlaten. Ik wil dat alle doen, wat ik die versproken heb. En ik kreeg, als ik dit een vers had gelezen, ik wist niet wat hij meende. En ik kreeg nicht vrede, aber weil ich auch nicht mit den Einbruder könnt reden. Und ich krieg heute nicht Frieden, aber da ich ab eins von Hand in Heiligen Geist gelassen hat. Und so ging ich wieder fling den Tag, den Freitag, but so uwes. Und ich wollte dort noch, ich ging upstairs. En dan lees ik dus een ganzen, dit hier durch, wat Gott mij hier gewezen in Aachen, vers 28, 15. En ik kreeg dat in groten zegen die uit is ik dat even lezen. Door groot lees ik dat zo diep in jes ben, is ik dat weer upstairs gaan lezen. En einer die zegt dat ik hoor dat zo schwa. En ze zegt, ik zal dan mal, wanneer ik God heeft me nog een tijd even in dat buik geleid. Ik zal dat buik nog eenmaal opmerken. En zijn is dat niet wel wat wezen du ben. En zo duidelijk ook. Zoals ik van de trappen af kwam, merk ik dat op en doe met lees ik die best durch den Glauben geraad, go in vrede. En ik wist niet, nog niet wat dit meint, aber ich kreeg een vrede. En dat speelt ik dus, die angst wordt aan mij weer, van wat ik had gedaan en wat en dat ik nog niet had met den Bruder kunt reden, op eens dat verschwang alle, like, mij weer dat alle weg. En ik kreeg Vejäwunk, den zo overs, voor dat alle wat er aangaan doet. Dat speel ik een, dus ik wil niet mal durven met den anderen Bruder reden, als ik dat eerst had gelezen. Aber wir gingen slopen en dan zijn ons morgens, we hadden dingen wat we zullen voor de zondagschool gaan. En ik wil mijn ouderen ook nog wat kopen en stad voor Oosteren. En nu had ik een grote, like, een verlangen en naar woord God is. Dat weet ik kan het niet mooi explainen, maar ik had een grote getracht nu. En zo voer ik nu, we gaan nu dicht bij een Harderwijk kolonie en daarvoor ik gaan. En kocht me during zo zum beetje eens voor tekenen wanneer lezen, daar is alle soorten zijn stui en
En dan kocht ik me er nog een biblische geschichte. En zo mooie dingen. En dan van door verluid ik door. En daar wat du bent, wie braucht Gott ook nog te mij wat geven, wat ik zou lezen, wat ook nog een grote Thema hängen heeft. Aber du verluid ik dan allemaal. En dessen, ik weer op een Zeugnis zwaarkant mijn ouders nog geschenkt hebben. En op een weg doorgaan, op ons huis, die vond das andere brood aan mij. En ik vertel hem wat alles weer geworden en ik zie hem dat ook waar ik me niet zo voel dat ik wil voor alles vergeven, maar ik wil nog, ik wil hem de week nog een Vejäwunk vragen en zeggen alles wat er weer geworden en mij speel ik dat dus ik wil dat uit je leven gekregen. Zo voel ik me. Dens overs wat Jezus doen, so naar mij komt dat ik kreeg te worden. En dan zie je nog waarom ik geloven dat. En toen werd ik eerst een beetje confused aan, maar als ik dit hier lezen dat, waar ik van 1. Mose 28 vers 15, als ik dat lezen dat, toen kreeg ik dus de Feilung en alles wat du, dat wird so deep in yes, ik kan het niet mal explain. Aber so, nu voel ik me, aber zoals ik hoor dat uit je leven gekregen en met dem vers wat ik lezen daar en alles en zoals ik eerst al zei, God brukt den story en dat dingen doen. Aber door en zo wil hij dan weten, nou waarom ik geloven dat ik dat uit je leven niet hoor. En hij vertelt me zijn Zeugnis ook. En dan valt me dat bij. Ik kan niet over de vers denken wat ik had gelezen. Dan valt me dat bij. Ik heb mijn grootste biblische geschichte gehad. Vielleicht wurde du bent. En dan nam ik dat vanuit mijn zijde. Een ganz nieuwe Bibel. En ik dacht op. En die ging op. Krak door. Waar Jacob den droom had. En dat beeld weer afgemald. Waar de trappen van hem afkomen dan. En bij den point had ik al zoveel gedanken gehad. Is dit werkelijk zo? Is dit al, passiert dit alle? Denk ik me dit alle? Merk ik dit alle op? Like, ik had al zoveel gedanken gehad. En toen werd me dat klaar. Nou, ik doe dit, zei God tegen mij. Ik dacht, du ware. En dan, voordat ik nu de stad, de ganze dag had ik een Feilung over mij, wat ik nog never had gehad. Er was bloß een grote liefde aan mij. En dan is die dag durch weer, denk ik, durch een zeer zware tijd van stoot over de slechte jas wat al zo lang had mij controleerd, die weer en mij en die wil red. Die wil zij hier red. Ik kan het einfach sparen. Einfach sparen te tiden. En God deed in een week. Dat is de grote angst waar ik nog een tijd even heb van gereed, wat mensen, wat ik zei, wo op ihrem staat is. Zoals ik al allemaal zei, dat ik al veel gehoord van Gott, yes, ook den schlechten yes, aber noch never wirklich experience, wo op ihrem staat werden. En hier doe ik. En dit slechte yes, die wil van mij weg en die wist dat hij had verspeeld. En ik zag nu God en wanneer vind ik zo schaffen dat hij mij van God weghield, maar in de week ik vroeg God, wat je te aan, like,
like, ik zag een woord en ik wist niet meer zelfs wat er ging. Ik kon te den dag en die tijd kon ik dat niet meer explain dat Jezus wirklich wurde handschlechte Gäste uit Menschen uitgedreven. Aber den eins Oves weiß Jezus mir in der Bibel, wo seine Jünger nicht können in schlechten Gäste uitdreven, dann fragen Jezus eine Hilfe. Und du war ich darauf mal an, wo das wirklich so ist, das hier in der Bibel geschrieben und wo ich fallen dort. Und dann ging das so schlecht, nu dat ik dit had gelezen, dat een dag ik kwam met een samen in een huis en ik kon dat niet meer verdrijven. En dan heeft God alles gedaan, maar ik parkte in samen in de stad en ik ging naar huis. En dan vroeg ik Anna, zij wil met mij toch beden. En we beden dan, het was zo ernstig en zo sterk is dat alle weer. Bid ik te Jezus dat hij mag de slechte gästen van mij voert. En die verlaten mij dan. In de living room. Ik kon het nog graag sparen. Waar alles verschwingt uit. En van daar weer ging dat nu. Ik weet allemaal niet, is dat de eerste werk weer of de tweede werk, maar ging ik nu de Zennachschule en den Sommers had ik een Bibelvers, wo Gott mich Sommers wiesen deed. Dat wird mir sehr wichtig. Dat wird in 1. Johannes 1 Vers 6. Wann wir sagen dort wie zu Gott gehören und aber in Sinn in diesem Leben, dann leben wir und tun nicht die Wahrheit. Und was das Vers deutet mir ist, der weiß mir, like, dass ich mit den Pferd hat angegangen, die Gedanken, die ich führen dort, dort ich dort leben, dort ich mit Gott gehen dort. Und ich muss tauschen, dort ich noch wirklich nach Nerven haben mit Gott gehen. Wenn ich auch einmal so da dort und ich lebte in meinen Sinn wieder und ich hatte aber wirklich Nerven. Und das Vers, der weiß mir dort. Dat ik moest dat tauschen, dus ik de gedanken wat ik had over den Pferd geführt, dat ik mij nu bij niet leven deed. En doordat weiß ik dat ik niet Gott leef. Aber wat er dan passieren deed, is, das Vers, der bleibt an mir, und es ist auch schon, ich kann nicht ein Bibelvers finden, für die Kinder mit nach Hause zu nehmen. Und dann sehen meine Schwester zu mir, sie würden mir einen Bibelvers sehen. Und dann deut sie, und sie hilft mir diesen Vers. Und dann weiß ich, dass Gott redet zu mir. Und dann ging ich wieder durch, und ich sehe bloß eine Zeit, aber wo warst du, Gott? Und so können wir beten eng, und dann wollen wir ein Lied singen. Und dann sie lesen, sie würde das Leid von der Päcken, dann dort sie, man saßen an 13 uit het oude Zampjuk, en dat Jezus neemt de zin aan. En door en zo word ik dat dan aan, wat Jezus van mij wil. En door zat ik me dan bij de stoel, is de kinderen is alle weg, en dan weet God mij mijn zenden. Dat wird dus een vision. Ik kan al mijn zenden in paar seconden, wat er zo bij mij voorbij ging, ik kan vallen wat God zich vallen doet. En dan voer ik naar huis. En ik bekan al mijn zenden. En doorgeef ik mijn leven naar Jezus. En ik geef God al de eer dafür. En ik zei uit tijd gerand, ik wil nog gleich veel meer van dit reden, maar mijn tijd is alle. En ik zei zeer veel meer dankzij voor Horchen. Ik geef God al de eer voor wat hij in mijn leven gedaan. En wanneer hij wil met mij reden, of met Jake Peters, reed ons aan WhatsApp, reed aan. En God te zeggen met jullie alle.